De 14-jarige Sahar mij met haar familie in Nederland wonen blijven. Ze voldocht onder nieuwe criteria die het minister Leers van Immigratie en Asiel juist bekend maken. Naar onze overtuiging is het toch echt zo dat kinderen zo rond de leeftijd van 10 jaar tot een jaar of 18, dat die hier toch in zodanige mate al verwesterd zijn. Zeker als ze al langer zijn gebleven hier. En dus heb ik naast de leeftijd van 10 tot 18 jaar een tweede aspect als argument, als criterium genomen. En dat is dat je hier dan toch een aantal jaren moet zijn gebleven. 8 jaar. Dat biedt mogelijkheden, denkt Andries Eckhart, die hem in de Vereniging van Frieske Gemeenten dwaande houdt met asielzaken. Sahar is natuurlijk niet de enige. Hè? Sahar is een beetje het gezicht geworden van een hele groep die in vergelijkbare omstandigheden verkeert. En een inschatting is dat er in Friesland toch nog wel tussen de 20 en de 30, niet allemaal zijn ze bekend, sommigen bewust niet, maar nog meer gevallen zijn vergelijkbaar met Sahar, waarvan ik ook hoop dat ze voldoen aan de nieuwe criteria zoals Leers die nu heeft opgesteld. Die band zit in asielziekencentra of locaties van noodopvang. De minister had juist zijn beleid baseerd op de gevaarlijke situaties van verwesterde famkes in Afghanistan. Maar dat is te kortzichtig, vindt Eckhart. Ja, dat vind ik een beetje een rare redenatie. Of je bent verwesterd of je bent het niet. Ongeacht van het land waar je vandaan komt. Ik kan me voorstellen dat Afghanistan nu wat extra aandacht heeft gekregen. Maar dit telt ook voor meer landen. Ik vind, ga dan uit van het criterium. Iemand is hier zo lang geweest. Iemand is verwesterd. En uit welk land ze dan komen vind ik minder interessant. Bij het asielziekencentrum van Sint-Anne, dat Sahar wennet, kwamen joerte felicitaties binnen. Net alleen voor Sahar, maar ook voor haar familieleden, liek als Inge van haar broertjes. Hij zei als ik status krijg, dan ging ik rondjes om het AZC rennen. Verder had hij niks zijn. Ja, en verder, we hadden hem wel vroeger, dan zou jij zo heel blij wezen. Koekjes en paashaasjes. Sahar zelf liet weten dat ze wurg is en dat ze verlet had van rest en voor eerst net meer op televisie wil. Juster vertelde ze voor de radio dat ze een dregetiert achter de rug had. Nou ja, af en toe dan dacht ik wel van, want ik leef al 10 jaar met zulke onzekerheid en ik heb wel altijd hoop gehad, maar dan gebeurde er toch weer wat waardoor je wel weer negatief nieuws kreeg.